Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en dan met name de Krim. Want afgelopen week heeft Rusland de personeelsleden van de luchtverdediging in de Krim aangegeven dat ze hun familieleden die in de Krim zijn terug naar Rusland moeten sturen. Mogen sturen, moeten sturen, maar hoe dan ook, er is een dringende aanbeveling gedaan om die familieleden weg van de Krim te halen. Een deel van de luchtverdedigingsmensen zijn ook al verplaatst zelf naar Belgorod. Nou, waarom is dat laatste gebeurd? Nou, heel simpel. De luchtverdediging in de Krim is heel veel stukken kwijt. Dus die mensen die dat kunnen bedienen, die hebben daar weinig te doen, want de middelen zijn er niet. En bij Belgorod is Rusland nu behoorlijk onder vuur komen te liggen, omdat juist daar Oekraïne nu met raketten de aanval uitvoert. En bij Belgorod hebben ze nog wel luchtafweer en in Oekraïne ook nog wel, maar niet meer zoveel als voorheen. Dus er is een behoorlijke verandering aan het plaatsvinden. Het betekent naar mijn idee dat Rusland begint te beseffen dat hun grip op de Krim afneemt. En het is ook een noodgreep. Hoe minder mensen op de Krim zijn, des te minder hoeft Rusland moeite te doen om die mensen van voedsel en water te voorzien. Want een van de grote problemen die de Krim heeft is in de zomer is het te weinig water. En de zomer komt er nu aan. En ja, hoe minder mensen er zijn, hoe beter het is. Ze halen dus ook hun soldaten daar deels weg, die familieleden weg. Het betekent niet dat Oekraïne binnenkort kan binnenwandelen. Zo is het pertinent niet, maar het is een teken aan de wand dat Rusland die stappen al moet nemen richting de Krim. Want de Krim is in feite waar het allemaal om gaat in deze oorlog. Nou kan je je discussie aangaan van ja, maar wat dan met de grondstoffen in Donbass? Tuurlijk, oké. En ook de landbrug naar de Krim, maar dat blijft weer de Krim. De Krim is militair gezien altijd ontzettend belangrijk geweest, omdat dat de plek was waar je de Zwarte Zee kon beheersen. Nou, en nu dat Rusland daar zit, maar Oekraïne het luchtruim boven de Krim in feite heeft overgenomen met haar drones en met haar raketten, is dus ook de waarde van de Krim enorm aan het afnemen. En Rusland heeft gewoon geen luchtafweer meer die ze daar nog kan plaatsen. Dus alles wat daar nu kapotgeschoten wordt, is vrijwel niet meer te vervangen, want dan moet Rusland het elders weghalen en daar beginnen de gaten toch wel op te vallen. En ja, dat is dus een trend die voortzet en die nog gaat versnellen naar mijn idee, want binnenkort komen die F-16's en die hebben vrij baan nodig. Dus Oekraïne zal nog meer op die luchtafweer gaan richten de aankomende tijd, om die stukken dus kapot te hebben. En voor Rusland wordt het dus echt wel een probleem. Daarbij is het zo dat Rusland heeft natuurlijk wel een helikopterbasis op de Krim, heeft daar ook nog steeds straaljagers. Maar alles moet daar naartoe aangevoerd worden en dat is gewoon lastig. Er zijn ook 2 veren die heen en weer voeren tussen Rusland en de Krim, die zijn laatst vernield. Ook dat waren belangrijke schepen. De brug, de Kerchbrug, die kan amper gebruikt worden. Dus voor Rusland begint het toch wel te knijpen hoor daar. Dat is toch echt wel een puntje waarbij ze zeggen van oké, het kan best wel zo zijn dat die aanval bij Kharkiv niet zozeer was omdat Rusland een nieuw front wilde openen, maar meer zo was dat Rusland dat deed ondanks dat het negatief voor Rusland zou uitpakken, maar puur om de aandacht van Oekraïne bij de Krim weg te trekken. Omdat ze gewoon voelen, daar gaat het echt mis. En ja, de aanval bij Kharkiv is dus echt wel een probleem geworden voor de Russen. Die aanval is eigenlijk op niks uitgelopen. De Russen zitten er nog wel en het zal moeite kosten voor Oekraïne om ze daar weg te krijgen. Maar de verliezen waren gigantisch. En eigenlijk opmerkelijk, gisteren is er niet 1 tank voor Rusland verloren gegaan. Dat is heel opmerkelijk, want de afgelopen tijd waren het er heel wat die verloren zijn gegaan. Gisteren toevallig dan een keer een dag niet. Het betekent niet dat het dus rustig op de front was, verre van dat, maar toevallig geen tanks gebruikt of geraakt. Ik denk dat het eerste was, geen tanks gebruikt. Dat Rusland de tanks even een dagje rust heeft gegeven. Misschien wel om te kijken waar hebben we nog tanks, want iedere tank die ze inzetten, die loopt toch wel een grote kans vernietigd te worden.
En ik weet dat ze nu een trein vol met T-62 tanks naar het front hebben toegestuurd. Dus er zijn nog tanks. Maar laten we wel wezen, dat zijn tanks die 50 jaar oud zijn. En die ook nog niet echt gemoderniseerd zijn. Behalve dan dat er zo'n rooster op is gemaakt. Veel van die tanks zijn de afgelopen maanden gebruikt om de Turtle tanks van te maken. De vraag is of Rusland die moeite nog neemt, want die Turtle tanks die worden net zo snel vernietigd als de gewone tanks, nu dat Oekraïne weer artillerie heeft. Ja, het is zo zinloos, die aanvallen. En wij zien dat hier vanuit Nederland en België, omdat we die video's kunnen zien. Het lijkt wel alsof het Kremlin dat niet ziet en nog steeds de illusie heeft dat het allemaal zo goed gaat daar in Oekraïne voor het Russische leger. Dat is pertinent niet het geval. Ze verliezen daar heel veel. Je kan zeggen het enige waar Rusland geen tekort aan heeft zijn soldaten, maar ook dat is niet waar. Ook Rusland heeft een tekort aan soldaten, ondanks dat Rusland zo'n grote bevolking heeft. Maar wanneer ben je soldaat? Dat is niet als jij gisteren van de straat af bent getrokken en vandaag een wapen in handen hebt. Dat is niet een soldaat. Dat is wel iemand die het pak aan heeft, maar niet als soldaat zoveel waarde heeft. Rusland heeft het probleem dat het al minstens 160.000 arbeiders tekort komt. Mensen die echt in de fabrieken nodig zijn om te helpen. En dan ook nog soldaten nodig heeft, omdat de verliezen gewoon aanzienlijk zijn. 1000 man per dag minstens die ze verliezen. Die moeten wel aangevuld worden. Waar moeten die dan vandaan komen? Nou, vanuit Rusland is echt een probleem, omdat ze al een tekort hebben aan arbeiders. Dus proberen ze in het buitenland te zoeken. Maar daar trekken ze dan mensen aan die uiteindelijk daar ook niet echt keihard voor Rusland willen vechten. En dan mag je je afvragen, wat is dan de waarde? Ja, ze zijn als waarde misschien hooguit vuur uitlokken van de Oekraïners, om die dan vervolgens te kunnen vernietigen. Maar dan ben je wel die buitenlandse strijder weer kwijt, want ja, die is dan helaas voor hem verloren gegaan. Dat is dan het enige nut wat ze daar hebben van die buitenlandse strijders, want heel veel waarde als soldaat hebben die mannen niet. Maar ook die Russen die ze van de straat afplukken, hebben die waarde ook niet. En Rusland is nu niet in staat om mensen goed op te leiden. Ze hebben daar de instructeurs niet meer voor, maar ze hebben er de tijd ook niet voor. Want ze moeten zo snel mensen aan het front hebben. En vanwege al die aanvallen die ze doen, 70, 80 aanvallen per dag. En dat kost gewoon zo, de helft van de mensen die een aanval doen, gaan verloren. Vandaar dat je zo'n 1000 man per dag verliest. Ja, dat zijn getallen die ook Rusland zich eigenlijk niet kan veroorloven. Natuurlijk kan je kijken naar de Tweede Wereldoorlog voor Rusland, maar realiseer je, dat was een periode waarin Rusland streed voor haar overleven. Dat is hier dus niet het geval. Hier is het Oekraïne die in die situatie zit. En dan ben je bereid tot enorme offers. En de vraag is hoe lang Rusland nog bereid is tot deze offers. Want hier is Rusland de agressieve partij. En het is Rusland die in het buitenland aan het vechten is. En ja, dat is voor het moreel van de soldaten niet zo'n beste zaak. Zeker niet als je dan behoorlijk klop krijgt. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje als je ingelogd bent. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!